Sabrina! Oh, kijk eens. Ja. Oh, ik zei dus Sabrina! Mijn zie je flitsend uit. Dankjewel. Je glittert aan alle kanten, de haren helemaal netjes. Wat leuk zeg. Wie heeft dat zo mooi uitgezocht? Mijn moeder. Echt waar, is dat een beetje jouw personal styliste? Ja, dat is wel. Nou, dat doe je goed. Dat wil ik ook. Een personal styliste. Ja. Je is ook deur, hè? Ja, Hoe lang doe jij dat al? ik heb geen idee. Heel lang. Ja, dat wel. Kun je ook een laatste laten zien? Nee, ik durf het niet uit te gewoon groot. Oh nee, dat is heel goed dat je dat gewoon zegt. Niet doen dan. Want dat is natuurlijk ook geen deurmat hier, hè? Nee. Nee, precies. Moet je dan keyboard spelen? Dan doe je tegelijk of... Nee, dat doe ik niet iemand zitten. Oh ja, turnen en keyboard spelen, dat is een beetje lastig. Ja, of je moet hem nog aan je buik binden, dan kun je lastig akkoord spelen. Ja, ik kan niet. Nee, dat is goed. Wat ga je zingen voor ons? Ik wil beroemd worden. En dan wil je dat ook. Ja. Dan is dit het eerste begin, hè? Ja. Ken je Elise? Ja. Ja, die heeft bij Kinderen voor Kinderen gezeten en hartstikke beroemd. Ja. Ja. Maar ja, wie weet waar het voor jou allemaal heen gaat. Ja. Daarom. Nou, we gaan kijken naar je optreden. Ik wens je veel plezier Ja. en succes. Ja. En dan gaan we, dames en heren, hier is Sabrina met Ik wil beroemd worden. Is de mooi dat aan
Momentje hoor. Zo. Dat die één keer open gaat. Grappig, hè? Nee. Nou, oké. Maar, pas op het eind dan. Oké? Ja, nou eerst nog even een paar liedjes zingen. Dankjewel voor je assistentie. En je mag de microfoon doorgeven aan Manouk.